Hey, daar zijn we met Strangetje. En ik heb gisteren een quadnum gekregen, maar ik ging dan dood. In het water. En ik heb drones gemaakt. En ik ben even met de video bezig. En Hoe wil jij mij helpen? Sam, doe maar even met Stefan. En Wil jij mij helpen? doe even vragen aan Stefan. En Sam, probeer het even zelf. Nee, heel even. Nee, even zelf proberen. Heeft u mij helpen? En ik moet mijn broertje helpen, want mijn broer is ook met iets belangrijks bezig. Zeg dus tot straks. Of tot zo.